Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. We schakelen heel even over naar onze verslaggever op de boekhoel, Tim Hebbe. Die is gewoon kijken, Wim, de nieuwe voorganger is geworden van de Kwekker de Wim. Alsjeblieft, ik zeg Tim, gang los. Jong, alles goed? Ja, goed gekeken. Ja, prima. Ik zeg lekker hè. Hoe is het eigenlijk, joh? Ja? Ik ben Luc Pechtold. Ik ben geboren rond de vastelavond van 1980 in Odiliënberg. In 1997 ben ik een Boekels Cup tegen het lief gelopen, Linda. En daar ben ik dit jaar 12,5 jaar met getrouwd. We hebben samen 2 kinderen. Ons eigen prinses Janna, die werd over 2 weken 10. En we hebben een kleine rekel, Savi, die is 4,5. En ja, we wonen hier aan de Prinsenboulevard, boven Boekel 3x11. En ja, neven het verbouwen van ons huisje werk ik aan de andere kant van de Maas, bij Rabobank Peelmaas en Leudal, als financieel adviseur. Dus ja, met name gericht op wonen, dus hypotheken, verbouwen, verduurzamen, dat soort zaken. En mocht je nog tijd over hebben, dan drink ik graag een putje bier. Ja, ik luister graag muziek en ik doe ook graag shit hier bij ons eigen hoeshutters op een boekel. Dus ik denk dat we dat allemaal aardig zien. Mogen ik first en Prins Luc de eerste? Het was heel lastig om het geheim te houden. Ja. Vooral om het enthousiasme te onderdrukken. Ik kreeg het ergens medio oktober te horen. Wie onze vors achterom kwam. En nou ja goed, dat gebeurt op zich wel vaker, want hij woonde ook hier op Prinsenboulevard. Dus ja, we hebben volgens mij eerst een uur over van alles en nog gekald. Toen dat er met de prangende vraag kwam, ja. Eigenlijk volmondig ja? Nou ja, ik heb volgens mij eerst 5 minuten gelachen en toen zei uiteindelijk Linda gelijk van ja, daar hoeven we niet over na te denken. Dus ja, dat was gelijk een volmondig ja. Oké, ja, en nu staat het eigenlijk met de zenuwen? Nou ja, die heb ik 3 maanden gehad, dus die zijn nu sinds afgelopen woensdag, we hebben naar ons elders gegaan, zijn die eigenlijk helemaal weg. Best een beetje gek, maar ja, die zullen dadelijk wel weer terugkomen. En nu is het een beetje een gezonde spanning en ja, we zijn ook klaar met het wachten, dus ja. Het werd tijd om te gaan, of niet? Gas! Oké, dan nog heel even kort. Stel die adjudanten nog even voor. Ja, we hebben echt een unieke 3-span dit jaar. Want ik ga de vastelavond in met buurman en buurman. De ene is mijn buurman van 31B, dat is Roy Krens. En de andere is mijn buurman van 35, dat is Ron Hendricks. Wie is voor u de nieuwe prins van 2020? Laat ik maar zien, prins! Prins Luc de Eerste! Onze spreuk, dat is gebaseerd op een schone dag boeken. En wie we hier samen met z'n allen een feestje kunnen bouwen. En er zit ook een kleine knipoog in naar de straat waar dat we wonen, de boven Boekel. Dus onze spreuk is, er gaat deze dag niks boven Boekel. Hier is mijn keuring, prins Luc de Eerste! Nou, dan halen we nu naar voren toe de vastelavondsvereniging De Donderbul. Ook weer een van die 13 verenigingen Oeteremund. Ik zal zeggen, vastelavond samenstelde ik heel even voor aan de kiekers van TV11. Ja. Goedenavond. Ik ben Prins Ronald de Eerste van VV De Donderbul.
Alsjeblieft, zeg ik dan, hè. Dat dacht ik. En wanneer was het gelopen? Ik ben in november al uitgeroepen. In 23 november, dat is al een hele tijd geleden. Dat is een hele tijd geleden, ja. Dat was voor de winterstop, toch? Ja, Voor de winterstop. En in de zachte winter is het geworden, dankzij de Prins van de Donderbul, denk ik. Dat bedoel ik. De krokussen komen al uit de grond. Ja. En wat hebben ze allemaal metgemaakt op de... Want dat is toch wel een vrij lange tijd. dat is al een flinke tijd. Ja, wat hebben we allemaal metgemaakt? Ik heb door het roepen metgemaakt. Door het roepen van mijn jeugdprins en mijn Donner Queen. Stel die even voor. Ik ben jeugdprins Lou de Eerste van VV de Donderbul. Ik ben Donderqueen Eefje van VV de Donderbul. Kijk eens wat een gezelschap. Nou, dan zie ik toch zo'n driegestern staan met een hele hoop adjudanten erachter nemen gaan. Of wie zit het eigenlijk allemaal in heen? Ik heb in ieder geval 3 van mijn adjudanten bij mij. En de 4e is Toes, moet ook werken. Ik heb een chauffeur bij mij, mijn vrouw bij mij. En de rest is van mijn collega's hier. Maar stel die adjudant even voor. Ja. Je hebt toch een naam of niet? Dat is Daniel. Dat is Ronnie. De chauffeur Marianne, mijn schoonmoeder. Kijk. Roland Meijer. En mijn vrouw, Sandra. Dus de prinses van de Prins van de Donderbul. Ja, zeker. En wie gaat eigenlijk door het dagelijks leven? Door het dagelijks leven ga ik als Ronald Koelman. Ik werk in Venlo, bij OC. Nou ja, tegenwoordig kennen, maar dat maakt niet zoveel uit. Ik heb 4 kinderen. Dus dat is helemaal een zware klus met deze dag. Een van zit hier Savannah als adjudant. Van Lou. Mijn andere dochter is ook adjudant, maar die is al in huis. We waren een beetje later weer. En dan hebben we nog 2 kleine kinderen. Een van 1,5 en een jong Jordi. En een meisje van 1,5 jaar, Lizzie. Dus toen dacht je van, ik werk bij UC. Ik kopieer eens even ook het kinderen. Ja, zeker. We kopiëren het allemaal door. Ik neem aan ook dat je de spreuk hebt, of niet? Ik heb zeker een spreuk. En dat is, leef niet leven, leef niet leven, leef niet. Leven! Wim, heb je het verstaan? Ik heb het verstaan. Ja, ik ook. Ja? Ja, zeker dat laatste stukje. Ja, Leven. tuurlijk. Leven, ja, dat versta ik heel goed. De jeugdprins. Zo een spreuk neem ik aan, hè? Ja. Ik knal je in een vuurpil, ik knal je in een vuurpil, ik knal je in een... En natuurlijk de donder. Ja. Protocol aan de kant. Protocol aan de kant. Protocol. Aan de kant. Alsjeblieft. Veel protocollen niet. Neer aan de kant. Verhaal ons alleen maar aan. Schoon woorden altijd. En een hele schone vastlopen. Ik neem ook aan dat je een liedje hebt, of niet? Geef ik De rest ben ik nog één ding. En een schone vastlopen. Vasteloven is ons leven, onze hartslag, onze pit, donderbul, jong en oud, dood, maar met. Ik heb er lang van gedruimd en hoe goed geren beleven. Super vet man, dat me nu deze spotjes gegeven. Weer vieren en we knallen wie een vuurballoen. Remmen los en dan vol erin, laat het nu maar knallen, niet nog hoes. Maar een dochter dus de loeken toevallen. Weer vieren en dat doen we hier met jeugdpensioen. Vasteloven is ons leven, onze hartslag, onze pit. Vasteloven is ons leven, weer gaan vieren, doe het maar met, doe het maar met. Vasteloven is ons leven, onze hartslag, onze pit. Vasteloven is ons leven, weer gaan vieren, doe het maar met, doe het maar met. Doe het maar met. Ik knal weer in een vuurpil, ik knal weer in een vuurpil, ik knal weer in een...
Ze dagen zocht er net begos. De zaal steeds niet te springen, mijn hertje slijt op hol. Feest maar met ons met een heilige stemming vol. Zo'n feestje maakt me blij, de meisjes aan mijn zie. Veel mensen, veel plezier, genieten keer op keer. Dus weer het leven, groot zoveel ze kinds. Weer samen met ons met, dat is mijn winst. We vliegen hoog, kijken niet terug. Alle dagen feestje en geluk. Weer zijn weer, het is wie het is. Weer feesten, het leven voor in de kist. Weer zijn weer, het lijkt wie het lijkt. Weer feesten, het leven zo die het blijft. Oh, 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 oh. Protocol aan de kant. Protocol! Spring donderbel. Leef die leven is minuscule. Hey, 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 hey. Wat else, dat vind ik leuk. Hey, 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 hey. Leef die leven, geef me goeie zin. Hey, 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 hey. Ken ik nog hoe zij zich er hoe de mot springt donderbal, laat ik ervan. Stop, ik heb het gehad, we gaan naar de tap. Kom, spring donderbal, laat ik ervan. Ken ik nog hoe zij zich er hoe de mot. Leeft niet leven, leeft niet leven, leeft niet. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.